In vergelijking met het vorig jaar zijn er weinig activiteiten gepland rond de herdenking van 261 jaar Sama Kadaka. Desondanks gaat deze dag niet onopgemerkt voorbij aan waarnemend president Ronnie Brunswijk. De nieuwsdienst sprak de politicus in het dorp Pikingsaron bij de ingebruikname van een waterzuiveringsstation. Brunswijk staat dit jaar stil bij de verbetering van standaarden voor levensonderhoud om de Samaka en andere Maron-groepen verder te helpen ontwikkelen. Watervoorziening, elektrificatie, internetverbinding, goede polies in het binnenland waar de mensen kunnen gaan naar de dokter. En die educatieschool, als die vijf dingen goed lopen, dan zitten we al op een niveau. Brunswijk geeft verder aan dat de ontwikkeling van de groepen in het achterland een must is, omdat ze jarenlang in een achtergestelde positie zijn gebleven. Er moeten meer ontwikkelingsprojecten naar de districten en het binnenland worden gebracht. Minister David Abiyamofo van Natuurlijke Hulpbronnen zegt te merken dat de Samaka-stam vele stappen vooruit maakt op het gebied van gemeenschapsontwikkeling, ondanks de moeilijke economische situatie. Laat me op de eerste plaats de totale Surinaamse gemeenschap feliciteren met die Sama Kadaka, de dag van vandaag. En in het bijzonder sowieso de Saramakaanse gemeenschap. En ik zie als kind van het binnenland, ik ben volgens mij op 5 of 6-jarige leeftijd naar Paramaribo gekomen. Maar ik ga regelmatig terug. En ik zie de ontwikkelingen en het is niet op het niveau, de snelheid waarop het zou moeten zijn. Het kan altijd sneller, maar ik denk dat, dat het alleen één richting op kan en dat is omhoog. Die stappen zie ik. Nogmaals, het gaat niet zo snel als het zou moeten gaan, maar met de ingeslagen weg vanuit de mensen in het binnenland, maar ook de ondersteuning vanuit Paramaribo. Ik denk dat het alleen maar beter kan. Abiyamofo geeft aan dat hij vanuit zijn ministerie alle moeite doet om vooral infrastructurele projecten uit te voeren in het achterland. Dit moet ervoor zorgen dat de ontwikkeling sneller van de grond komt. Op Sama Kadaka wordt de vrede van 19 september 1762, die werd gesloten tussen het koloniale bestuur en de stam van de Saramakaners, herdacht.